zo op camping Salanaco. En we hebben dus voorgenomen om de lui te gaan lamenteren. Lamenteren. Wat is dat? Lamenteren. Lamenteren. En ik moet voor Carla dat achter mijn kuutje opzetten. Dat is toch En heel dan leuk. hier moet je zien. Nou, Hè? kut. Ja, te laat. Ja, dat is wel. Hebben ze hem al verkocht? Ja, hebben ze maar verkocht. Nee, de eerste en de tweede, mag ze hier. Zo'n koken, druk je naar eten. En dan eten. Dag joh. Dag lieve joh. Dan zit er over een oorlog en we moeten er nog iedereen bij zijn fleur. Ik heb een Dag meneer Jo. Nu wordt het toch zo door. Ja, als zij zit zitten, kunt ze zien wat die eten en wat die eten. Ja, ja. En dat ken ik nog wel eens op idee. Gaan spelletjes doen en iedereen koffie drinken. En dan net zoals de hemelse rondleven. Nu wordt het toch zien. Dan komen we bij iedereen Ja, zet ik daar. Kom maar. Druk jullie. Ja, ja. Van Rijk heeft u op de chat. Die puntdoortjes. Oh, wel gezellig, ja? Is hij feest? Wat is hij te doen? De kleine jongen. Oh, proficiat. Proficiat. Ja. Ja, gewoon jong. Oh, wat dat is zo'n groete jong. En wat had ze gekregen, hè? En een fiets? Een nieuwe fiets? Wat een chique fiets. Oh. En waar is die lelijke man achter Carla? Ja. Kant dingen. Wat zegt ze? Ik zeg al, dus wees een lelijke man achter Carla. Of we moeten dat doorlopen. Is dat die de pap, jong? Nee, helemaal niet. Oké. Is dat die de opa? Oh niet. Oh niet. Is dat de gekke buurman? De gekke buurman. Hij wonen Heidi en Harry, ook de camping. Camping San Lana. Kugesotter, maar joh. Werkelijk, luxe. Wat gebeurt hier? We bekijken dat nu. We kijken op nu door. Doe ik dat even filmen? We kijken op We nee. moeten het toch zien, hè? Ik heb van met eten. Een goeie op die zaal. Ja, die loopt Toen zei ik ze Maar joh. Ik lag even onder het mes. Oh. Het bloeit, is dat Oh, is dat normaal? Nou ja, ik vond het niet normaal, maar zo zag ze dus van wel. Oh. Dus, nee. Ik ga het niet tillen, dat maakt Nee, niet. vluchten, ja. Ja, Heidi. Zeg jongens. Wat wil je drinken, schatje? Wat gaat binnen of wat voor Ja, lieve boete boete, zitten? maar je wil hier zeker rondlopen. Dat zeggen we dat. Thuis bij. Dat zei. Moest de ijskast? Daar. Oh ja. Dat zijn de ijskast. Nee, vuil. Kijk, ken je van? Oh. Slokje. Oh. Lekker hè? Oh. En voor de barbecue. Dat is ook drank. Ja, alleen maar heet. Oh, maar ja, wat hebben ze daar nu om? Ja, de drank staat verstoppen. We zien hier op de camping bij Heidi en Harry van Joie de Vivre. Kom we eens kijken hè, wie het bij Heidi en Harry is, wie het met ze is. Warm. Roepen we nog Heidi. Nou, Dag Heidi. Dag, schatje. Heidi. Ah, we gaan de goed. Heidi komt juist terug uit het ziekenhuis in Eindhoven, dus ze zit niet lekker te Niet doen. echt lekker. Ja, je zit wel lekker te Jawel. doen, maar dat is dus nep. Ja, ja. Ze is nu de schoenenboel aan besodemieteren nu, want ze is helemaal niet Ik zie lekker. je lachen, want dat is toch pijn. Ja, Ja. als ik alles vasthoud en bij doe, dan geeft Dan het wel. geeft het. Allee, dan maar. We staan lachen. Zeg Heidi, Anje wordt die gaat Ja, vragen. ja, nee, we zitten nu lekker aan de koffie bij Heidi. Maar ik vroeg me wel of ze het niet mis, hè, de zaak, anders Jawel. nog gaat. Jawel, echt Ja. wel. Het contact met de lui en het onverwachte en die Ja, dingen, ja, ja, missen heel erg. Echt. Via af en toe eens binnenlepen. Ja, dat mis ik nog het meeste van allemaal. Meteen op je Dat kiek. laat Dat is hier van wie dan? opvallen. Al aankomen, huurde aankomen. Nou, Een hoop lui vluchten. ja, Ja, nee. oh ja, dan kun je zo meteen wegkomen. hè. Dat is toch wat. Maar ja, als het niet meer gaat, gaat het niet. Hè. Nee. Dus, We hebben het 4 jaar volgehouden met 2 hypotheken. Ik vind dat we het dan nog goed hebben gedaan, achteraf. Wat de lui ook ervan zeggen. Ja, Ik daar vind moest ik niks achteraf van hebben we het afzeggen, ja. goed Ja. gedaan. Het was ook altijd gezellig. Ik vond het wel Ja. leuk, ja. Ja. Misschien als ik goed zijn strijk kan solliciteren ergens. Hè. En dat ze mij weer aannemen. Ja. Dus hoe je kan bellen. Van, Ja, maar dit- Je hebt nu ook hij bij mij gewoon een ja. koffie. Ja, maar dit betekent dat ik nog steeds leeg, ja. Alles staat nog erin. Ik heb Ja. nog niks meer gehoord van wat of er nu Je kandidaten kunt dat zijn. nooit zijn, maar het is niet. Ja. Zeg, wie het ook alweer? Ja, Heidi. Je zit er dus ook de ganse zomer, hè? Van maart tot... Oktober, hè? En vind je dat leuk? Vind je dat echt leuk? Ja,
Heerlijk. Echt heerlijk. Als ze de Ik kan me dat niet voorstellen. Echt Het hoor. is een vakantiegevoel wat ze Ja, hebben op het ja. moment dat zij binnenkomen. Ik word degene wat, Harry wordt dat al veel langer, en ik word degene wat dat iedere keer tegenhield, want die zag altijd, wat een idioten, die hebben toen stations te braggen en dan gaan ze Ja, daar ja. een half jaar in zo'n hutje Ja. zitten. En, Ja. en we hebben dit vorig jaar gevonden. En ik ben nog veel liever als hier. Ja, ja. Ik vind het geweldig. We zijn een uurtje klaar met al te poetsen en dan hebben ze weg. Ja, dat is Al natuurlijk te wel zo. poetsen. Dat is wel minder heerlijk, last. zo'n klinkkamer. Ja, dat bedoel ik. Zeg, en wie zit er met de buren? Zien die leuk? Ja. Ja, dat kan ze nu wel zeggen, ja. Ja. Heb je doetsreuzing? Nee. Ja, Broer, dat sliep altijd. Broer Broer sliep altijd. Ja, En hij tegenover die lui, die zien van Landgraaf. Ja, die Och, zien dat naast ook ons. nog. Ja, weet je waar, dan kom je ook een kopje koffie drinken. Oh, dat zou me toch niet waar zijn? En neven ons liggen Bas en Kelly zijn ook hartstikke leuk. Ja, en dan Tom Koelen, nou, zijn grote kameraad, dat ligt Ja, die hebben vooral het moed als de deur op schek. Ja, dat is de deur op gek. En Roy en Connie en Natasja en Rinus, ja, we zitten elkaar niet constant op Op de de lip. koning ook, hé. Zeker. Hoe ligt die? Als ze aan de slagbal. Is die nu ook daar? Hoeven die ook gaan lamenteren? Zie je Oh, weg? zien dan Oh. niet huren voor... En Erik Geel, is hij ook hé? dat ligt bij het zwembad, dat is wel. Dat ligt in het zwembad, geloof ik, ja. In het zwembad. Oh, dan gaan we die lamenteren. Gaan we die eigenlijk in het zwembad lamenteren. Zo gezegd, geen bommetje. Wat je eigenlijk de ganse dag? Wat dat Geen geregeld? fuck, helemaal niks. Niks, lekker zitten. Ik heb buurt niet. Ik moet bijkomen. Niet later hoor. Niet, ja, ja, oké. Buurten. En dan gaat ze daar zitten, gaat ze daar gaan kletsen. Nee. En heb ze dan niet nog... En heb ze dan niet nog een week te schieten van? Dat ze denkt, bah, Nee, helemaal niet. ik snap dat niet. Dat is zo Heerlijk. lekker, hè? En dan hij gaat dabbelen in het groen en dan... Ja, dat is een aardig stuk groen, werkelijk. Ik ben hier gauw uitgedabbeld, maar gewoon. Die moeten bijgesnoeien worden. Die Geweldig, dat Ja. valt hem op een brug te heunen. En ik ben niet mee begonnen, nu de heer. Ja, dat is leuk. Vind ik Ik hartstikke ben er mee leuk. begonnen en ik heb er zo'n stuk of 10, 20 gemaakt. hè. Leuk. En de jongen, ik heb pas al zien, ik heb mijn gommer gemaakt en nu heb ik te beginnen. Oh, wat leuk. Nou, als ze Hoe ziet die er nu Dat is er niet. Hallo. Als gaan ze gewoon. Maak sokkerstek. Oh. Als Rinus, als een halswerkende man heeft te kijken, Ja? dan werkt ze kapot. Ja, maar dat zie je. Zou hij nog een beter paard voor zijn deur? Nee, de graaspaard. Geen wat maar drek. is wel, hey. Dan hebben ze een schildpad hebben ze. Dat is de mama van Erik. Hallo. Staat die mama? Kom eens stai. Bene, grazie, lei. Ja, bene. Zit je nog naar Erik toe, hè? Zeg, wat zit je nog jong? Vind ik Zit er ook ook, met ja. Rick, dat weet ik niet. Rust wel. Rust wel. Rust is daar. Zeg, Donna. Wat zit je nog jong? Dat is het gewoon doen. Maar, joh. Prima, Donna. 20 jaar geleden nog. Maar Prima donna. Oh, leuk. thuis, dus het is niet meer zo jong. Hè? Nee, maar je ziet wel uit bij veerkruisjes. No, dat is wel. Dat is Gierige doen. Ciao. De Theo, sorry. Waar ze gaan uitrassen. Hebben we dich wakker gemaakt? Dan zien wij alle artiesten er ook te zien. meditatie. Oh. Hoe zich ben je niet te werken of op zijn vakantie? Nee, ik ben ziek. Wat heb ze dan? En dan zijn heup. Als een heup. Werken we nog onder scan. Och, Gerre. Dan heb de vrouw van Theo, de artiest. En kijk eens wat een luxe uit. Oh. Lounge Een set. lounge. Ah, ik zei ook Maar mijn lepje, dus u moet die artiesten een geld met verdienen. Zat die mal erin. Oh, wat een rieke stinkers. Maar ze hebben nog een graaspaard daar, dat zien de riekeren niet. Zeg, we kwamen juist langs die wagen, hè, jong. Ja, dat is een chique hoes als mijn hoes. dat is een hoes, want dat is Maar meneer jong, wat heb zich er allemaal stoon? Ik heb zo zoeken, dus jij moest de koffie beginnen. Maar mijn lepje, dat was me gelijk wel in het... Erachter. Gelijk wel in het chicere segment. Truus! Nee, wegrennen! Vergeet ze, je hebt de knoeten op. Die gaat informatie doorspelen. Is er water niet te kwijt? Oh. Dat is de woonplaats van Erik Gele. En die zag eens aankomen en die is naar binnen gevlucht.
Gaat er maar een zoet en brak holen. Alleen maar gekke voor Ja. Wetskes, je vindt het? Ja, die bedankt voor brengen, hè, jong. Succes met de vrouwtje. En nu zien wij bij Erik. We hebben dus vandaag voorgenomen om iedere Maastrichtse artiest die op een camping ligt te lamenteren. Dus die is er ook een van. Dankjewel, dankjewel. Wie lang ligt zich hier op de camping? Van? Nu een jaar of 7. En van maart tot? Nee, van eind april tot september zo ongeveer. En vindt ze dat leuk? Ja, anders wordt het tijd. Ik heb me dat even voorstellen. Je zit even voorstellen, wel, hartstikke goed. De gisteren van hij moet ook werken Ja. en zo en Ja. optreden Ja. en Ja, dingen. alles dan ik van je. Gewoon Ja, niet ja. doen. En toes bist je dan ook wel? Of af en toe? Ja, een beetje de mail nakijken en zo Ja, de post ja, en ja, zo, ja. maar Ja. we zien gewoon een dikke 5 man zien Zit wij. jij Gewoon een heen? vrouw. Lekker hè? En aan de tijd van die 4 maanden heb ze nog dekstruising met de buren. Foei. Ja, dat zit er kinderlijk op elkaar slip. Nee, We willen dadelijk ook van mijn even in de stuit zo ijskast lekker. Je hebt loeren. niks voor me. De ijskast, dat is in de ijskast. Dat is in de nieuwskast. Dat is toch sterk en drank? Nee. Nee, hè? Ja, Ik heb pijltjes heb ik erin staan. Gezondheid. Gezondheid. Ik heb soepjes. Nee, geen sterke drank. Nee? Oh. Truus, gezondheid! Kijk, niet zo ordinaire. Ik heb even wat opgeshapen. Krapul. En dan vindt ze dus al die maanden leuk. En als het regent zit ze binnen. Of zit ze ook gewoon onder het afdak. Ook onder de hoofddag. Ja. Of je gaat op visite, links en rechts. Zeg je. Ja, en denkt hij dat niet een stoel doet nog een week. Nee, wat ons toes is toch hetzelfde. Ja, ik weet het Dat is niet. toch hetzelfde. Ja, dat is eigenlijk Hij regent, als het toes regent, zit zo op een bank. Ja. En hij gaat hetzelfde. Ja, ik heb zo gehad, als ik 3 keer in de week visite krijg, heb ik het wel gehad voor een jaar, maar die heb dat niet. Nee, maar je has me verveeld je te leuk. Oh, oké. Wat moet ik vertellen, Marlies? Ja, wat is? Zij ze de ganse dag? Ik zou me geen kapot vervelen. Jij zit denk skiën. Op vrijdag ga ik kine, ja. En dan deed Erik dachten. En mijn dochter deed met mij met kine. Ja, Wat doen we nog? En bent je al Op maandag gaat Erik kaarten. En bent je al aan het schaatsen? Dezelfde. Gelukkig in de liefde. Ik kan met de hoofdprijs doen. oh ja, dat is leuk hoor. Maar dat is toch niet normaal? We gaan op een camping wonen. Dan hebben ze met geen ruizing. Misschien als ze dik zo langs komt, zal wel alles erin hangen. Oh nee, met mij krijgt ze geen ruizing. Nou, maar Lies die dat zegt. Ja, interesseert me toch niet. Met mij krijgt ze geen ruizing. We zijn er al wat met mij ruizing heet. Nee, ik heb zo geen weet. Ja, dat bedoel ik. Zo geen weet, echt niet. Ja, maar het gaat niet over mij, het gaat over u. Ook niet. Dat knippen vertrouwd. Ook niet, zo niet Knippen en weten. plakken. Ja, dus gaat dat wel en dan krijg je een visite en dan word je ons barbecue. Ja. En dat blijf je dan al die maanden leuk 4 man vinden. bank. 4 man. Nu zie je welke artiesten goed verdienen en welke niet. Dat is voor jij nu lachen. We lachen in een pubtuintje bij wijze van spreken. Ik verdien heel veel, maar ik krijg weer niet. Ja, dat hebben we ook dik zo, ja. Maar je hebt een pensioen voor elkaar, joh. Dankjewel. Leuk dat we even mochten zien. Heel leuk. Wat, vond ze dat leuk? Echt wel? Ja, ik zag die toen straks vlucht. Ik denk, Ja, oh ik zit er joh. ook een vluchtje bij jou. Hadden we gaan geshoord. Ik kom een tornado. En Ja, maar voor waar is stel? Oké, bedankt. Heerlijk gedaan. Ik hier bij de plaats. Ik hier naar achter, moet toch doet iemand. Hey, om de draai. Oh ja, jongens. Hoi, bedankt. We moeten ons gewoon aan filmen. Dus dat is niet zo. Bij Erik Gielen. Neesjeke. Een neesjeke. Een neesjeke van mij. Mijn jong, dat wist het toch. De liekens val op mij. Ja, dat is een meisje. Dat is het van de leven, die koei. Kijk eens wat hij allemaal bij je staat. Leuk hè? 11 jaar. En wie lang zit jij? 4 jaar. 6. En vind je het leuk hé? Prima, kind. Ik heb nog geen ruzie gehad met de anderen. Nee. Van wat niet? Met wie? Jawel. Vertel. Maar dat is een ander programma. Hoe ze dan naartoe moeten, niet hij. Oh nee, dat is een ander programma, ja. Ik heb met haar roosje gehad toch? Ja? Nee. Ja, kind. Jo, kind. Dat Ja, dat is echt Ja, Germ. Zeker een kind. Hé, de Eva buurman. Buurman, goedemiddag meneer. Dag.
Heet hij nu iedereen in een hond? Hé, dag. Hoi. Trek je rode boeveer en nu zitten. En voor me houden het dus te goed. We hebben nog wat goed te maken met Annabel. Ja, de kidnappers van Annabel. De doodknappers, die woenen. Ja. En is dan ook nog met een stalen gezicht belegen. Smeerlappen. En we zien dus nu aan bedenken, want de uitzending is toch pas in augustus. Wat voor je met kunnen klauwen? Ja, Huur, ik heb die tijd nog niet. Ze hebben eigenlijk niet van stomme zat er een gordijn. Ik pak een gordijn. Suus het van Scheel. Ja, toch wel met Erik Geel. Dat geeft een nisje weer, die blijft in de lijf bezoeken. Daarachter zou ik gewoon. Oh kijk, de kind zei ook nog het in de gaten houden. Kijk, ja, dat is dan het zwembad van Willy. Kijk toch, er zit ook al 3 beentjes zitten al. Welke Willy? Hé, zo Willy van Peggy. Oh ja. Heel 3 beentjes. Ja? Pap, ik moet een waffel houden. Zeg tegen de paard dat hij twee blauwe ogen heeft. Oké, Ik noem dat buxus mee. Dat is de pot waar Annabel tegen ons stond. Dat is toch wel 17,50 weer. Oh, en Peggy, die is de kobe in Tratuin, hè?